Goedenavond, het is zaterdag 13 november. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Sinterklaas is weer in Zeeland en dat betekent optochten, pepernoten, maar ook cadeautjes. Kinderen in Vlissingen stonden met smart op hem te wachten. Met natuurlijk hun verlanglijstje. Ik heb nog knuffels gevraagd. Iets van Mario of Pokémon of zo. En dan 2 nieuwe poppen en Lego. Vlissingen is een van de weinige gemeentes in Zeeland die nog Zwarte Pieten rond heeft lopen bij de optocht. Maar volgens de organisatie moet dat niet uitmaken. We willen de magie voor de kinderen willen we houden. Alles wat bij ons meeloopt zit allemaal in jeugdorganisaties. En dat is echt bang voor herkenning, zeg maar. Dus ja, dat is eigenlijk een van de grote redenen dat we... en Vlissingers zijn eigenwijs en dwars, dus we proberen het gewoon zo lang mogelijk vol te houden. De organisatie is al lang blij dat de optocht dit jaar doorging. Vorig jaar gooide corona namelijk roet in het eten. Des te meer blijer zijn we nu dat we dit mogen doen. En volgend jaar hopen we gewoon weer een echt heel groot feest neer te kunnen zetten voor de kinderen in Vlissingen. Jonge kinderen kunnen sinds kort terecht bij De Stip in Zierikzee, een kliederatelier. Een plek waar ze kunnen spelen, experimenteren en kliederen. Het is een plek waar verschillend materiaal wordt aangeboden. Een open eindmateriaal noem ik het eigenlijk, waar kinderen zelf kunnen bedenken wat ze ermee gaan doen. Ik heb eigenlijk als motto van het gaat hier vooral om het bezig zijn en niet om het resultaat. Het is niet dat er een kant-en-klaar knutselwerk kan worden gemaakt. Ik zet verschillende materialen neer en kinderen kunnen gewoon hun gang gaan met wat ze leuk vinden en hun eigen ideeën daarin brengen. Kijk, zo, een beetje groen. Ik werk op dit moment in de kinderopvang. Ik heb in het basisonderwijs gewerkt en ik vind het heerlijk om met jonge kinderen te werken. Maar ik had altijd nog een beetje het gevoel van, wat wil ik nou nog meer? Ik miste nog iets. En toen ik dit idee tegenkwam, toen was het een soort puzzel die ineenviel en ik dacht, dit is wat ik wil. Grote blaadjes. Jij ook nog een keer? In eerste instantie vind ik het belangrijk omdat creativiteit is iets wat gewoon heel belangrijk voor kinderen is. Het stimuleert in heel veel ontwikkelingsgebieden van hun. De creativiteit, de fijne motoriek. Maar gewoon het plezier staat natuurlijk ook gewoon heel erg bovenaan. Want kinderen ervaren hier heel veel plezier aan. Zullen we nog even een washandje pakken? Nou, kijk, dan zijn we weer schoon, hè? De nieuwe coronaregels zijn aangekondigd. We moeten onder andere weer 1,5 meter afstand houden, mogen maximaal 4 personen op bezoek hebben en horecazaken moeten eerder sluiten. De reacties op de maatregelen zijn gemengd. Het is onvermijdelijk en ik denk het is nu eventjes moeilijk, even doorbijten. Maar ik denk als we het allemaal doen, dan heb ik wel weer moed. Het verschil wordt nu te groot gemaakt, zeg maar. Echt, de maatschappij wordt in twee delen gezet. Ik vind het echt, ik wens echt de ondernemers echt heel veel succes. Ja, ik vind het gewoon heel zuur. Ondanks de maatregelen zet horecaondernemer Marco de Leeuw van die Lange in Middelburg de schouders eronder. Waar hij normaal ook feestcafé is, zet hij nu nog meer in op daggasten. Ja, het schrikken is het wel een beetje, maar we kunnen ermee leven. We kunnen nog wat, dat zie je ook. Overdag kunnen we nog wat verdienen. Ja, en dat proberen we ook te doen. Kijk, wij hebben hier de mogelijkheid ook nog, dankzij de gemeente, dat we dit niet mogen zetten en dat we dit kunnen. We proberen het maar positief te maken en we zijn wat meer met eten gaan doen. Maar ja, negatief schiet ik niks mee op. Daar kom ik geen stap verder mee. We moeten positief verder blijven gaan en dat is onze enige keuze die we hebben. Nog 1 keer trainen in sporthal De Eenhoorn en dan is Guido de Wolf klaar voor vertrek naar Azerbeidzjan. De Oostburger doet daar komende week mee aan het wereldkampioenschap trampolinespringen in Baku. Wat mij in Baku te wachten staat? Nou, sowieso een sterk veld en dat heeft er alles mee te maken dat ik denk ongeveer de afgelopen 2-3 jaar is er echt wel een flinke lift geweest als het gaat om dubbel mini springers. Daar waar de normaal gesproken misschien de top 8 zeg maar echt moeilijk sprong, is dat nu gewoon een stuk groter. De Wolf doet mee op het onderdeel dubbel mini trampoline. Het is nog maar de vraag hoe hij in Baku voor de dag komt, want door corona was zijn voorbereiding erg kort. Desondanks is het gevoel goed. Nu moet ik zeggen dat ik vrij snel weer terug zat op het oude niveau van in Tokio.
Dus ik probeer nu eigenlijk ook iets moeilijker te gaan springen. Ik ga moeilijker springen, maar tegelijkertijd wil ik ook wel een stuk netter gaan springen, omdat dat destijds in Tokio wel ervoor gezorgd heeft, kostbare punten heeft gekost. 2 jaar geleden in Tokio werd de Wolf 22e op zijn eerste wereldkampioenschap trampolinespringen. Samen met coach Christine Provo wil hij die prestatie heel graag evenaren. Het zou heel gaaf zijn voor mij als ik het er wel uit zou kunnen krijgen. En als het mentaal straks ook gewoon klopt. Dat ik ervoor kan zorgen dat ik alles netjes uitvoer. En daardoor ook gewoon onder die 22 duik. Dat zou stiekem wel heel erg gaaf zijn. De Wolf begint donderdag aan de voorrondes van het WK. Er lag vandaag een lage drukgebied boven Midden-Nederland dat maar langzaam naar het zuiden ging. En daardoor was het vooral vanochtend regenachtig. Maar als het even opklaarde, kregen we er mooie regenbogen voor terug. Dat duurde vaak maar kort, want er bleef vrij veel bewolking met enkele bredere opklaringen vanmiddag. En dan leek het even goed, maar viel er toch weer wat regen. Vannacht blijft er vooral aan zee lokaal wat regen of motregen mogelijk, want de wind komt nog net uit het noorden. Landinwaarts kan lokaal mist ontstaan en koud is het niet met minimumtemperatuur rond 10 graden. Morgen beginnen we nevelig en zwaar bewolkt, maar het wordt een droge dag. In de middag komen er door de matige noordoostenwind ook een paar zonnige perioden bij. De maximumtemperatuur is een graad of 10 en er staat 's middags windkracht 3 tot 4. Die temperatuursverlaging zet trouwens door op maandag en dinsdag. Dan is de middagtemperatuur een graad of 8 en de nachttemperatuur ongeveer 4 graden. Met kans op mist en nevel en vooral maandag ook af en toe wat zon. Woensdag draait de wind terug naar zuidwest tot west. Dan neemt de kans op regen toe en gaat ook de temperatuur weer een paar graden omhoog. En tot zover en tot straks bij Zeeland de Week.